Friesland is bekend om zijn prachtige landschap. Van het Margebied tot de Klaai, van de Wouden tot de Grijthoeken. Maar hoe binnen die verschillende landschappen ontstaan? En wat is de invloed van de meeskrop? Zicht op Friesland zie ik het naar de sporen in het landschap om het verhaal te vertellen van zijn ontstaan. Hoi, je zicht in Friesland joort de Frieske Wadden. Het is een prachtig gebied dat je heel mooi op vakantie gaan kan. Met een soort rest en natuur. Maar het is ook een gebied dat het landschap altijd verhoort. Want, er staat een bekende sis wie ze zei, de zee die jouwt en de zee die neemt. Het waard is broad verneemd. Het is het grootste en wichtigste natuurgebied van ons land. Kreemkamer voor jongleben, wichtig voor de scheerplak van vogels. Voor het ontstaan van het gebied moeten wij weer om naar de laatste ijstijd. De kust van Noord-Nederland leidt door 10 kilometers noordelijk van de Waterland. Een gigantische massa landijs houdt het water vast. De zeespiegel leidt 3 meter leger als sneeuw. Maar doet de temperaturen weer omhoog gaan, begon het landijs te raan en de zeespiegel te stijgen. Het achterliggende veengebied streamde vol met zout water. De Waardzee en zijn Waterland wien binnen. Wat een soort mensen vierde is dat de noordwestkust van Friesland ook bij het waard jet. In de jaren 30 van de vorige eeuw is het land daar intensief onbewoond. Het grootste pad van de Frieske Festival liep net met de zee. Grote dieken met het zeewater houden. Maar er is één stad dat wel dankbaar gebruik maken wordt van de zee. En dat is Haas, het startpunt van onze tocht jood. En het is het enigste plekje in Friesland dat net met de regen naar de zee leidt. We pakken de boot naar Skilge en ik heb een reisgenoot en hij weet een hele soort over het water te vertellen. En die reisgenoot is Peer. Peer, Goeiedag. hoe lang ben je al op de Skilge? 13 jaar nu op Thailand. Ja, inmiddels. En wat doe je? Ik heb een buitensportactiviteitenbureautje. Ik doe activiteiten met groepen mensen die naar de Schelling komen. Wat mag ik me erbij voorstellen? Dan komt een groep mensen naar het eiland en die willen gedurende een stukje van de dag activiteiten doen. Vliegeren, blowkarten of een GPS-tocht. En waar haast je bij, hè? Dat is mijn hoen. Dat is Pearson. Mijn hoon. Mijn hoen. Dat is mijn trouwmaat sinds een jaar nu. Ja. Pearson Jelle, van Peer. Jelle Pearson, zoon van Peer. Zelf gemaakt. Wat is er mooi aan het watergebied? Ja, de verandering, de wind, het water, de vogels die daar komen. Ja, die combinatie daarvan. Prachtig. Ja. Dat is toch Griend, of niet? Dat is Vogeleiland Griend, ja. Ja. En het huisje erop, daar zitten 2 vogelwachters die de vogels stellen en zo de vogelstand een beetje in de Hast je gaten. wel eens geweest? Ja, dat zou ik graag willen. Nog nooit geweest. Dat zit heeg op die verlanglijstje. Die staat nog op het verlanglijstje. Dus als ik er ooit eens kan komen, ja, prachtig. Ja. Griend is een groot vogelparadies. Het bestaat uit een stroomwal, begroeide kwelder en slikken. Het eiland is onbewembaar. Het is zelfs verbieden om hier te komen, met name om de vogels net te verstoren. Want het is het enigste plak in heel West-Europa dat de kliksteens, oftewel de grote sterren, breedt. Zo nu en dan kom je meesken om de vogels en planten te observeren. Een daarvan is Otto Overdijk. Hij is de beheerder van Natuurmonumenten. Griend was vele malen groter dan het nu is. Er stonden boerderijen en er werd zelfs een klooster gebouwd op Griend. Maar Griend lag toen veel meer naar het westen toe. Het is in de loop van de jaren steeds kleiner en kleiner en kleiner geworden. En de mensen zijn vertrokken omdat het veel te klein werd. En ze konden eigenlijk niet meer goed naar het vasteland toe komen. En zo
Rond 1960, 1970 werd Grient wel heel erg klein. Toen dreigde het zelfs bijna te verdwijnen. En daarom betocht Natuurmonumenten een tegen-toeke oplossing. Het eiland Grient was zo ver teruggedrongen dat het een heel klein eilandje was. Ongeveer zo. En toen heeft het Waterloopkundig Laboratorium ons geadviseerd van wat je zou moeten doen, is aan deze kant een dijk leggen. Ongeveer zo. Een zanddijk. En toen men daar bijna mee klaar was, was er in het potje nog wat geld over. En toen zei Rijkswaterstaat, het is verstandig om die kop nog een keer te kopiëren, want dan heb je een dubbele bescherming. En dat is ook gemaakt. En het idee was dat die zanddijken wel 20 jaar lang zeg maar, het eiland zouden kunnen beschermen. En dat uiteindelijk dit materiaal meegenomen zou worden door de stroming en hier zou worden afgezet. En inmiddels is het eiland ongeveer zo groot geworden. Je zou het dus net zeggen, maar Grient is voor een groot pad toch meeskehand ontstaan. In het breedseizoen van april en juli binnen zo'n 140.000 vogels op Grient. Daaronder zo'n 10.000 kliksteenperkers die het neerne oors brieden. Waarom komt het beestje alleen hier? Nou, hij heeft gewoon hele specifieke eisen aan zijn leefmilieu. Hij moet op een hele dynamische plek zitten waar heel veel veranderingen plaatsvinden. En Nederland is natuurlijk heel goed in dijken bouwen. We hebben ons hele land redelijk goed gefixeerd. Maar hier is die dynamiek die van nature daar aanwezig wordt, die is hier gewoon nog. En daar heeft hij soorten van nodig. En natuurlijk de voedselgronden hier vlakbij. Want het is een viseter. Dus hij zit hier in de kraamkamer, zeg maar, van de jonge vissen. Dus ja, die benut hij. Die geeft hij aan zijn jongen en daar leeft hij zelf van. Dus ja, die jonge vis is hier overal vlakbij. Dus daarom is deze plek zo uitermate goed geschikt. Het enigste gebouw op het eiland is voor de bewakers. Zij met het tasje dat er geen meesk de vogels lastig valt. De bewakers wijnen zonder onderbreking 3 man op het eiland. Een oormeestelijk element is deze peel, die al meer dan 200 jaar oud is. Dit is een hele oude lichtopstand. Dat was bedoeld voor de schepen, voor de scheepvaart. Daar werd een vuur opgestookt. En dan wisten bij nacht zeg maar, de mensen die op zee waren waar ze ongeveer waren. Dit is dus de voorloper van de moderne vuurtoren. Maar hij blijft dus ook echt staan? Die blijft hier staan zolang die staan blijft. En wij doen een klein beetje onderhoud. Ik denk nog heel lang. En Grient, hoe lang blijft dat nog? Grient blijft altijd bestaan. Grient gaat nooit verloren. Moet je eens even kijken, Gerard. De zon schijnt op het eiland. Ja. Peer neemt met mij naar de Noordsvader. Dit is de meest westelijke kant van Skilge. Wat een leegte hier, hè? Ja, het is prachtig. Ja. Dit zie je niet veel zo. Kijk, wat een uitgestrektheid. Hoeveel zand. Hoe groot is dit eigenlijk, de Noordsvader? Dat is ongeveer 6 bij 4 kilometer, plus minus. Dat alleen maar natuur. Hier wonen geen mensen. En kost u hier vaak? Ja, ik mag hier graag wel eens komen. Ja, je komt hier niet heel snel wandelen. Dus vaak met de auto 's winters kom je nog wel eens. Met de hond een beetje lopen. En hoe ervaarst u nou deze relatieve leegte van Nederlandse begrippen? Ja, kijk, dus Nederland is een groot park aan het worden. He, dus met wat bewoning ertussen. Die plekken heb je niet meer in Nederland. In Australië had ik zo'nzelfde gevoel. Dat je ergens staat, daar ben ik geweest, dat je een heel groot stuk dat je helemaal niemand hebt. Nou, dat is toch uniek. Dat heb je hier nog. Ja, ben er nog meer van zulke plakken hier in het gebied? Dan blijf je het wat zitten, inderdaad. Vliehors en de bosplaat natuurlijk op de oostkant van het eiland. Dat zijn nog echt de plekken waar je dit kan vinden. Maar met zoveel zand is dit uniek. Fantastisch, hé. Wat fantastisch uitzicht. Mooi niet? Ja. Wat is het nou? De Noordvader. Geweldig, ja.
Ik kan me vertellen dat de Noordsvader eerst los wie van Skilge. Ja, sterker nog, het waren zelfs 3 eilanden. Je had de Noordsvader, je had het eiland Skilge waar alle dorpen lagen. Ja. En dan had je nog de Bosplaat. Dat waren 3 aparte eilanden die later tot 1 zijn gesloten. Terug de eeuwen heen is naar elkaar gegroeid. Ja. Nou, eind 19e eeuw toen is de Noordsvader bij het eiland gekomen. En later de Bosplaat. Oké. Hey, en wat is dit gebied wat we hier varieeren? Nou, dit is het gebied waar men vanaf de jaren 50 heel veel schietoefeningen heeft gedaan met vliegtuigen. Je ziet de duinen daar hadden ze grote doeken staan. En daar kon men met een vliegtuig vliegen over de Waddenzee en dan schoot men op die doelen. En dan kon men oefenen voor de targets. De targets, zoals dat heet. Ja. Hey, en wanneer is dit zitterrein opdoekt? Dit is een jaar of 15 geleden. Oké. Ja, dus dat is klaar. En zo'n tijd is het extra dat de natuur weer meer zien gaan op de Noordsvader? In die zin wel, want het was door mensenhanden. Men kwam hier schieten, dat was eigenlijk natuurlijk heel onnatuurlijk. Yeah. En nu is het echt weer de plek, rust, stilte. En waar je gewoon weer vrij kan lopen en waar de vogels hun eieren kunnen leggen en de nesten groot kunnen brengen. Ja. En is het extra dat de zee weer meer invloed krijgen door de Noordsvader? Dat is ook zeker zo. En dan weet ik wel een plek voor je om daar eens even naar te kijken. Best. Dan moeten we even die kant eens even op. Hoe nemen ze dat eigenlijk? Kustdrift. Kustdrift? Is dit nou een vorm van kusterosie? Dit is een vorm van kusterosie. Je ziet ook inderdaad, hier een hele duinenrij heb je hier langs lopen. Het zeewater kan redelijk hoog komen en dan neemt toch iedere keer dat stukje duin mee. Dus het zeewater komt hier aan thuis zelfs? Ja. Je ziet er ook vaak wat rotzooitjes liggen van aangespoelde materialen. Maar wat een enorme aanslag, hè? Dat is de bijsting, juist. Uit de vierde lijkt het net zo volle. Nee, maar het is best een afstand wat de zee dus mijn naam had ontdoen. Zo is het. Bijna 2 meter. Zo Gerard. Ja. Dit is dus wat je altijd nou doet. Dit is mijn werk. Dit doe ik elke dag, als het even kan. En wat voor activiteiten is er meer? Nou, van alles. Van boogschieten, GPS-tochten, discgolf, speurtochten, droppings. Allemaal dat soort dingen. Van alles? Van alles. Okay. Maar nou werken je hier in de toeristische sector op Skilge. Ja. En je komt een hele soort toeristen. Nou kan ik me vaststellen dat zo'n toeristisch skeerlijk wezen een keer van natuur aan oorskip. Dat is feitelijk ook zo. Maar ook denk door die lange boottocht, je moet toch 2 uur uit. Je hebt geen dagtoerisme. Dus de mensen die komen zijn echt gemotiveerd. En de meesten hebben ook echt wat respect voor de natuur. En die behandelen het als zodanig. Peer, ik vond het hartstikke leuk. Ik vond het fantastisch. Ja, het voelde me dik dag, dat blauwkaart. Nou, mooi. Ja. En dan had ik vandaag een flesje cranberry wien gekocht, hier op Skilge. Fantastisch. Was erin? Nou, mooi. Ja? Zeker. Gerrit, jongen, ik vond het heel gezellig. Ja, tjog, hè? Kom er weer eens aan. Oké. Proost. De cranberry is in 1839 op Skilge ongespeeld. In dat jaar vonden jutters vetten bij de zoere bijkers op het strand. Ze wien botteloos stelt dat er geen wien in de vetten zit en gooiden de inhoud op dit plak voort. 30 jaar later ontdekt zijn botanicus de voor Europa unieke soort. De omstandigheden hier op de Schelling zijn optimaal. Een wisselend grondwaterpeil, wat ongeveer moet variëren op een halve meter. Zomers 25 centimeter onder de begane grond en 's winters 25 centimeter erboven. Een kalkarme grond, je moet vooral arme grond hebben. En een ziltmilieu, dus ze groeien voornamelijk goed achter de strandduinen. De cranberry had een genezende werking op blaas- en nierontstekings. Joop van Urk is de enigste die toestemming van Staatsbosbeheer had om de bijkers commercieel te plukken. In mijn parkcontract wordt gesproken over 48 hectare. Nou is het wel zo dat dat varieert natuurlijk per jaar. Dit jaar zijn bijna alle hectares actief. Je hebt mindere jaren door droogte, nachtvorst en dergelijke. En dan kan dat gereduceerd worden tot 15 of 15 hectare. En daar kunt u zeg maar dan nog steeds van leven? Van dat het een stuk minder hectare is? Nou, je moet het zo zien. Men zegt nu direct tegen mij, god, je hebt een superoogst en die heb ik ook. Maar mijn oogst die verdeel ik altijd over 2 jaren. Dus als ik een topoogst heb, dan haal ik altijd de helft eraf voor slechts 3 jaren. De rispingen is in september en oktober. Joop had dan 20 mensen extra in het dienst, waaronder al 30 jaar André Lambrechts. Je hoeft niet echt enorm sterk te wezen, maar je moet taai wezen. Je staat de hele dag voorover.
En het is een kambeweging, maar het is meer op souplesse. Je moet er niet te diep in steken, maar dan neem je de halve plant ook mee. En, des te zwaar, en ook heel erg zwaar voor jezelf. Het is een techniek. Maar het is wel, je moet wel een goede rug hebben. De cranberry is populair. Het bijken wordt onder andere verwerken als jam, siroop, wien en thee. De winkel staat alle dagen vol met toeristen. Gewoon kunnen net wachten tot de officiële rispingen voorbij is, zodat ze voor eigen consumptie plukken mijen. Hoeveel kilo dit hier risp is, wil Joop net zeggen. Wel dat het een goed ierwest had. Dit jaar is het Strieperkerkhof. En dit kerkhof speelt een hele wichtige rol in de geschiedenis van Skilge. Zo om het jaar 850 maar de Jerelmeeske wennen ha, want op dit plak stiert een houten kerkje. Eeuwen later werd het Strieperkerkhof de Grijfheuvel van Westerschelling doet derde kerkhof in Zevendoen weer. Maar Striep, of zeeriep, is vooral bekend van het Strieperwiefke. Wat wie nou het geval? In 1666 die de Engelse vloot een inval op Skilge. Ze plunderden en stutsen de boel in brand. Op een bepaald stuit zeggen ze in de mist en reek de Grijfheuvel met een tal cirkellissen. Het Strieperwiefke raap. Ze staan er bij honderden, maar liggen er bij duizenden. De Engelsen dachten dat ze een vijandelijk leger bedoelden en sloegen op een vlecht. Het Strieperwiefke werd de held van Skilge en kreeg letter dit standbeeld. Zeg, dit is Harp. Zo'n typisch Skilger boerenpleertje. Nou zie ze overal hier nog op het eiland. Nou is deze wietskilderen, maar de meesten die binnen bouwd van gierlestien. De borkerijen op Skilge binnen een karakteristiek element in het landschap. Het onzicht van het dorpjes werd er jertiets terug bepaald. Op het eiland binnen net een soort authentieke pleertsen oerbleun. Eer wie er 200 boeren bedrijven, Sint-Wurg nog maar 15. Het skuntje is typerend van de pleertjes. Die binnen de scoredwarren, daar de heerwijn terug in de koen. En dat er personen terug in de massen, koe dat terug de lietstere dwarren. Hier terug is een grappige en unieke farmjouwing ontstaan. Het grootste pad van de pleertsen is ombouwd naar recreatiewenten. Vaak binnen de pleertsen bord verroren, maar de meeste eigenaars beziek je wel zo volle mogelijk authentieke elementen te behouden. Liek als deze tegeltje morgen. De fiets hak voor dien. Om mij Freek Zwart van Steersbosbeheer te kuieren terug een van de grootste stooduingebieden van Europa. Het leidt tussen Hoorn en Oosterend. Het wordt ook wel Libyend duingebied neemt, om te terug het stouwende zon bord verroren je kind. Overal zie je deze stroekjes staan. Wat is dit precies? Dit is een kruipwillig. Ja? Die is in de loop van een jaar of 10 met het zand zo mee omhoog gegroeid. Maar hier staan we bij een struik die is 2-3 meter hoog. Maar hij is wel 4 meter lager begonnen. Toen het hier nog nat en dras was. Ze groeien ieder jaar een stukje omhoog. En dan stuivende zand wordt gevangen tussen deze takjes. En dat kan je hier ook heel goed zien. En dan komt er ieder jaar een halve meter bij. Okay. In de winter vallen die blaadjes eraf. En dan staat hier een soort stekelvarkentje op het strand. En in deze omgeving staan er een heleboel. Dus het is een heel bijzonder gezicht. Het stooduingebied is volslijn natuurlijk. Dat kiest net zeggen van de bosplaat. Freek neemt met mij naar het manmachtig grote natuurgebied aan de eerste kant van het eiland. Voor 1930 wie het nog los van Skilge, maar toch het onlezen van een dik van Zoon, een stootdik, kwam het erom vast. Dit wie strategisch slimmer en zou wie er nog plak voor verskaarte boerenpleertsen. Maar dat had neer plak voor. Toen is de natuur zijn gang gegaan en is er iets heel bijzonders op gang gekomen. Er kwamen allerlei soorten begroeiing die er vroeger niet waren in flinke oppervlaktes. En dat heeft tientallen jaren zo geduurd. Maar nu is die ontwikkeling op zijn eind. Dat is 75 jaar lang zo'n beetje zijn gang gegaan.
En die stuifdijk die vroeger een zegen was voor de natuur, is nu een beetje een blok aan het been. Waarom dan? Omdat de beweging uit het gebied is. Dus eentonige vegetatie. Ja, het wordt nu een eentonige vlakte van lange grassen en riet. Okay. En de korte begroeiingen, de open stukjes, de bloemen die zijn weg. Oké, en dan wil je weer verhoring inbrengen? Nou, we willen graag allebei. Hè. Dus, zeg maar het oudere deel, maar daarnaast ook een stuk vernieuwing. En hoe wil je dat de famkoor boksen? Er is nu afgesproken dat de natuur op het oostelijk deel van de bosplaats in gang kan gaan. Mocht die stuifdijk daar doorbreken, dan is dat prima. Okay. En dan komt er dus het zwarte wetter van de zee, de bosplaat op? Ja, dat betekent weer meer variatie. Andere planten? En dan komen weer andere planten en meer vogels of andere vogels. Zodat de diversiteit, de variatie in het gebied weer toeneemt. De discussie over de bosplaat is nog net sletten. Wilst ik afscheid neemt van Freek, vertelt hij mij dat hij in dit natuurgebied op gewoon dagen je meest zien komst. In drokke Nederland een zeldzaamheid. Dit weer zicht op Friesland, Oerdewarden. Oer de weken dan ben we in de Zuidwesthoeken.